When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When you dance, you have to be with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with me. When we dance, you have a way with me, stay with me. Stay with me when the rhythm starts to play. Hold me close, make me sway. Like an ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze. Bend with me, sway with me. When we did, you have a way with me. Welkom, Tamara. Welkom, de broers en zussen, familieleden, vrienden en bekenden. Bij de crematieplechtigheid van Dolf Hoekwater. Op deze dag waarop hij eigenlijk zijn verjaardag zou moeten vieren. We zijn vandaag hier om stil te staan bij het leven van Dolf en om afscheid van hem te nemen. Ons te herinneren, zijn betekenis voor ons te voelen en elkaar vast te houden in het gemis en het verdriet. We nemen je vandaag afscheid met persoonlijke woorden, gepaste muziek en herinneringen in de vorm van foto's. Om het zo vandaag nog een keer een totaalbeeld te vormen van de weg samen met Dolf. Afscheid nemen is altijd moeilijk. En hoewel we weten dat de dood bij het leven hoort, voelen we pas echt hoe vreed de dood is als iemand wegneemt die we eigenlijk niet kunnen en willen missen. Maar er zijn momenten in ons leven die wij niet zelf in de hand hebben en die voor ons allen onafwendbaar zijn. Afscheid nemen is zo'n moment. Afscheid nemen doet pijn. Het maakt ons kwetsbaar en brengt de broosheid van ons eigen bestaan aan het licht. Vandaag staat Dolf centraal. Vandaag gaat het om hem, om wie hij was en wat hij voor een ieder van jullie gedaan en betekend heeft. Dolf is van ons heen gegaan. En we gaan vandaag proberen een klein stukje van zijn leven te schetsen. En het kan best zijn dat jullie iets missen in de verhalen. Maar dat is niet erg. Want iedereen hier aanwezig heeft Dolf gekend. En iedereen hier aanwezig heeft zijn eigen verhalen en persoonlijke herinneringen over hem. Ik wil je dan allen vragen, deel die herinneringen en verhalen. Want zolang jullie
over Dolf blijven spreken, zullen de herinneringen aan hem in leven blijven. Laten we nu gaan luisteren naar het volgende muziekstuk en kijken we tevens naar de foto's op de wand. En el canto de las olas encontré un rumor de luz. Por un canto de gaviotas supe que allí estabas tú. Despidiendo últimamente todo lo que sucedió. Hoy saludo mi presente y gusto de este dulce adiós. Voy a navegar en tu puerto azul. Quisiera saber de dónde vienes tú. Vamos a dejar que el tiempo pare, ver nuestros recuerdos en los mares. Tan profunda que en el canto de las olas me quisiera sumergir, embriagándome en su aroma, algo nuevo descubrí. A dejar que el tiempo pare, ver nuestros recuerdos en los mares y esta soledad tan profunda que me cante el mar, un bolero de soledad. Wil ik nu graag het woord geven, Anton. Nou, Dolf, hier zijn we dan allemaal samen om afscheid van jou te moeten nemen. Ik zeg met klem moeten nemen, want hoe kan je nou afscheid nemen van zo'n wervelend persoon zoals jij? Ik heb je zo'n 17 jaar geleden leren kennen als oudste broer van Grace. En meteen vanaf het begin hadden wij een speciale klik die we zo mooi Favo noemden. Het grappige was dat je me een week geleden nog vroeg, waar staat dat toch ook weer voor? En volmondig kon ik antwoorden zonder tekort te willen doen aan de rest van de familie. Jij bent mijn favoriete familielid. Je kreeg meteen een smile van oor tot oor toen we dat weer aan elkaar konden uitleggen. Wat een levensreis heb je gehad, man. Met hele diepe dalen, maar ook heel veel hoogtepunten. En kan je toch spreken van een balans.
Als ondersteuning heb je overal wel ergens een Boeddha-beeld of een Boeddha-afbeelding in de buurt om je aan die balans te herinneren. Onze gesprekken over het hoe en waarom hebben zowel mij als jou inzichten gebracht waar ik nog heel lang op kan teren, man. Dank daarvoor. Ik vond het ook erg speciaal dat je mij hebt gevraagd om contactpersoon te zijn tussen het ziekenhuis en familie en vrienden. Gezien de manier hoe die dingen zijn gelopen, was dat een klus die ik heb geprobeerd waardig voor jou te vervullen. Dat brengt me op het volgende punt, en dat is vertrouwen. Ik prijs me enorm gelukkig dat je mij hebt vertrouwd en omgekeerd ik jou. We weten allebei dat dat best wel een ding is in onze levens. Wat hebben we dat goed gedaan, Dolfo? Waar je nu ook bent, je bent daar zeker af, beter af als de laatste periode. Ik wens je een hele mooie reis zonder angst toe en geloof me, men staat met open armen klaar om jou te laten baden in een warm bad van liefde. Wat heb je daar naar uitgekeken, lieve Dolf? Je weet dat ik meer een muzikant ben dan een spreker. Ik heb een lied uitgezocht, of beter gezegd, het lied heeft mij gevonden, wat heel mooi aansluit op de manier hoe jouw leven is gelopen. En met jouw goedkeuring ga ik dat nu zingen voor je. Het lied heet Go Rest High on That Mountain en is van mijn favorieten, komt toch weer dat woordje favo voorbij, countryzanger Vince Gill. Selamat jalan, Dolf. I know your life on earth was troubled, and only you could know the real pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, son, your work on earth is done. Go to heaven a-shouting, love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gather round your grave to grieve. I wish I could see the angels' faces when they see you dance in the rain. Go rest high on that mountain, son, your work on earth is done. Go to heaven a-shouting,
love for the Father and the Son. Go to heaven shouting, love for the Father and the Son. Dankjewel, Toon. Ik zou nu graag het woord willen geven aan Mario. Dolf, we leerden elkaar kennen bij het dansen. Hoe kan het ook anders? Trouwens niet de salsa, hoor. Het zal begin jaren 90 geweest zijn. Raymond en ik startten ons eerste dansclubje in Heerlen op, destijds nog bij de Oude Nog. Raymond en jij kenden elkaar al van vroeger, maar voor mij was het de eerste kennismaking. In het begin vond je me maar een sneuzelke, een snotneus, vertelde je me jaren later. Het kostte nog wat moeite om je van de Indo-jive over te laten schakelen naar de rock'n'roll. Maar toen je het eenmaal te pakken had, liet het je niet meer los. Van die eerste lichting dansers zijn er vandaag ook een aantal hier. De meesten hebben wat dansen betreft de handdoek inmiddels in de ring gegooid. Maar jij niet. Het dansvirus had je in zijn greep. Na jaren rock'n'roll maakte je de overstap naar de salsa en de bachata. Dat werd je nieuwe passie, zo'n 7 dagen in de week. Zelfs een salsafeestje op Sardinië liet je niet in je neus voorbij gaan. Maar zo af en toe maakte je nog een uitstapje naar je oude en vertrouwde rock'n'roll en danste je de sterren van de hemel. Inmiddels waren we goede vrienden. We gingen samen naar Bospop omdat Willy de Vil daar speelde. En met Raymond en de jongens ging je vissen. Om 6 uur 's ochtends op pad om het beste plekje aan de vijver te vinden. Ik heb nog een prachtige foto. Jij met grote walrus nog, Raymond met zijn haren in een staartje en tussen jullie in kleine Buddy. Petje achterstevoren, apentrots op zijn eerst gevangen vis. Over vis gesproken, je hield van lekker eten. Dan kwam je rond etenstijd langs, maar het was nooit de bedoeling dat je mee at. Alleen een beetje snoepen, zei je dan. En vervolgens zat je een uur later nog te smikkelen. Je was ook een familieman. Misschien niet in de traditionele vorm van huisje, boompje, beestje. Daarvoor had je je vrijheid te hard nodig. Maar de band met je familie was warm en hecht. 3 maanden naar Indonesië samen met Danny. Of met z'n allen de Vierdaagse in Nijmegen lopen. Volgens mij hadden jullie zelfs polo's laten bedrukken. Met een of andere zelfverzonnen naam voor jullie wandelclubje. Als trotse vader liet je me de foto's zien van de opening van de zaak van Tamara. En als trotse zoon liet je me een filmpje zien van je vader, dansend op het Vrijthof bij André Rieu. Zo had ik me jou ook voorgesteld. Tot op hoge leeftijd, strak in het pak, op de dansvloer de dames het hoofd op hol brengen. Maar zover is het helaas niet gekomen. De laatste keer dat je bij ons thuis was, was een paar dagen voordat je in de scan ging. Je maakte je zorgen. Zorgen die wij vol optimisme wegwuifden. Achteraf gezien waren je zorgen terecht. Als ik je 1 ding gegund had, Dolf, dan was het dat die laatste weken je bespaard waren gebleven. En dat je nog jarenlang zorgeloos dansend door het leven had mogen gaan. Wat nu overblijft zijn mooie herinneringen aan een goede vriend in betere tijden. Lieve Dolf, je noemde me altijd je guardian angel. Ik denk dat het nu tijd is dat we de rollen omdraaien. Dankjewel, Mario.
Beste mensen, laten we ons Dolph herinneren, terwijl we gaan luisteren naar muziek van Kelly Clarkson met het lied Because of You. En kijken we tevens weer naar de foto's op de band. Dan wil ik nu graag Danielle naar voren vragen. Jeetje Dolph, wat doe je nou? Dit was niet het plan. Dat ik hier nu sta en dat jij daar ligt. Ik heb iets voor je mogen schrijven en schrijven is iets wat ik graag doe. Hiermee orden ik mijn gedachten en nu doe ik dat voor jou. Met heel veel liefde. Lieve, lieve Dolph, Tamara belde mij afgelopen dinsdag. Verbaasd neem ik op en ze valt gelijk met de deur in huis. Of ik wil spreken op jouw begrafenis. Ik schrik van die vraag. Nadat we hebben opgehangen begin ik spontaan te stofzuigen. En geloof mij, dat is apart. Maar het kalmeerde mijn gedachten en uiteraard zei ik ja. Want wat ben ik vereerd en blij nog wat tegen je te kunnen zeggen. En ik glimlach omdat ik weet dat je nu heel hard staat te gniffelen in een hoekje omdat je weet hoe eng ik dit vind. Ook wel een beetje jouw humor.
Veel mensen zullen mij niet kennen, want Dolf kende veel mensen. Dolf en ik stammen uit de beginjaren van de 21ste eeuw, toen ik kwam werken bij het ministerie van Landbouw. En Dolf, ik moet je zeggen, ik moest wel even aan je wennen. Die enorme snor van je en al die aandacht voor het vrouwelijk schoon. Maar het ijs brak snel. Dat was wel je kracht. En wat volgde waren bijzondere jaren. Je hebt soms van die momenten in je leven waar de chemie tussen mensen en binnen een groep klopt. Dat is wat het was. Je was de gangmaker op kantoor. Je maakte met iedereen een praatje. Of je ooit aan werken toe kwam, weet ik tot op de dag van vandaag eigenlijk nog steeds niet. Maar dat maakte niet uit. Je was een aanwinst voor het bedrijf, want je zorgde voor heel veel blije collega's. Je werd mijn maatje, mijn steunend toeverlaat, mijn luisterend oor. En tijdens onze wandelingen in de pauze ontdekte ik dat er meer schuilde achter die glimlach, achter al die grapjes. Je oordeelde ook nooit, bedenk ik me nu. Je liet mij mij zijn. En misschien is dat nog wel het mooiste cadeau. We deelden verdriet en een hoop vreugde. We hebben samen veel gelachen op alle borrels, teamuitjes en tijdens onze eigen feestjes en etentjes. Je liet mij zelfs wat salsa dansen. Ooit gaf ik je voor je verjaardag tickets voor Willy de Veel. We gingen samen en dat was bijzonder. When Heaven Stood Still. Ik draaide het van de week nog. Je vriendschap was bijzonder. Ook al was je jaren ouder, je geest was jong. Je liefde voor muziek was groot. Je eeuwige humor was heerlijk. Ik heb in de afgelopen week gebladerd door alle foto's die ik in de jaren heb gemaakt en niets anders dan een dikke glimlach blijft achter op mijn gezicht. Je was erbij toen ik liefdesverdriet had. Je was erbij toen ik verliefd werd. Je was erbij toen ik zwanger werd. Toen ik zwanger was, sorry. Je was erbij toen mijn jongens er kwamen. Je was erbij toen ik 40 werd. En nu zie ik je weer staan in die hoek. Je kijkt me trots. De warmte die ik voelde voor jou, voelde jij blijkbaar ook. Het is die ene blik die ik op Facebook voorbij zag komen. Waar je met je vader Leo en je dochter Tamara in je mooie blauwe pak staat te shinen. In de nieuwe zaak van Tamara. Trots en met een dikke grijns. Zo wil ik je blijven herinneren, lieve Dolf. Mooi mens. En ik zou nog zoveel tegen je kunnen zeggen, nog zoveel aan je willen vragen. Over onze avonturen kunnen vertellen aan iedereen. Maar als de klok luidt, het tijd is, ik zing voor de laatste keer. Als ik daar lig in vrede, zing deze dan nog een keer. En als de klok luidt, bouw dan een mooi feest voor mij. Zo eentje die doorgaat, doorgaat voor altijd. Mocht ik heen gaan ergens, treur dan niet om mij. Maar proost op het leven en treur niet om mij. Met dank aan Diggy Dex voor deze laatste woorden, want ze passen perfect. Dag lieve Dolf, ik proost nu op jou. Love you. Dan wil ik nu graag het woord geven aan dochter Tamara. Vandaag is het 11 juli, de verjaardag van papa, 68 jaar. Tevens is afscheid van papa. Ik vond het niet gepast om het afscheid op maandag 13 juli te doen. Met die datum heeft hij niks mee. Een beetje mosterd, sambal na de maaltijd, zou een flauw grapje van papa kunnen zijn. 11 juli zal vanaf nu een verdrietige dag zijn, voor mij, voor de familie. En voor vele anderen. Maar vandaag creëren we samen herinneringen vol steun. Elkaar omhelzen, helaas wel met gepaste afstand. Het voelen van liefde en vriendschap in elkaars ogen. Oude en nieuwe ontmoetingen. Samen zijn, muziek en vertellen van anekdotes en verhalen. Met al deze fijne herinneringen kan ik persoonlijk alle dagen, maar vooral alle 11 juli's in de toekomst, met natuurlijk verdriet, maar toch ook met een goed gevoel, omhelzen. Deze dienst was niet expres later op de dag gepland, om 3:15. Het kwam gelukkig zo uit. Pap, konden we toch nog even lekker uitslapen. Heerlijk.
Echt geen zonde van onze tijd, hoor. Gewoon lekker. Rustig aan de dag beginnen. Lang douchen. Onze haartjes doen. Jeetje, wat heb jij toch veel haarborstels. Gel, lak, etc. Ijdeltuit. Met alle gemak kleding uitzoeken, showen voor de spiegel, de perfecte schoentjes erbij en klaar. We zijn er klaar voor, pap. Vroeger als klein meisje ging ik met hem in alle vakanties naar vele pretparken en dierentuinen van Nederland. We gingen samen naar de bioscoop, uit eten bij de Griek in Heerlen of in Aken. En zaterdags gingen we vanuit Brunsum, waar we woonden, naar de grote stad Heerlen. Naar de markt, wat toen nog een echte markt was, met de Soroliastraat erbij. Hij leerde mij haring eten. Ik ben er nu dol op. We kochten verse noten, vers fruit. En vaak als we weer de bus terugnamen naar Brunsum, was de helft alweer opgepeuzeld. Pap en ik. Tja. Onze vader-dochterrelatie ging helaas niet over rozen. Hij was een leider, een baasje, met innerlijke emoties. Een man van weinig woorden. Terwijl ik het woord emotie heb uitgevonden. Ik hunkerde naar zijn aandacht, op zoek naar een papa. En dat botste flink in het verleden. Onze grootste bots duurde 13 jaar. We kregen het niet voor elkaar om elkaar te vinden. Dat was voor mij geestelijk als dochter natuurlijk een zeer lastig en ingewikkeld proces. Ik kreeg natuurlijk aandacht van mijn moeder en de familie, maar ik wilde ook zijn aandacht. Ik zocht de leegte, ook in de muziek. Niet het dansen, maar het zingen. Optredens, beroemd zijn, beroemd worden, publiek, applaus, gezien willen worden, aandacht. Maar helaas, dat was uiteindelijk toch niet wat ik zocht. En dat was best zuur. Oma Hoekwater heeft onbewust een duwtje in onze rug gegeven om het contact langzaam te herstellen. Helaas moest zij daarvoor sterven in 2008. Haar wens was dat er as uitgestrooid zou worden op een van de 1000 eilanden van Indonesië. Zo gezegd, zo gedaan. Met een groot gedeelte van de familie zijn we in 2009 3 weken naar Indonesië en Thailand gegaan. Oh my god, 13 jaar elkaar niet gesproken en dan 3 weken op elkaars lip. Maar ik moest en zou meegaan. Samen met mijn familie hun roots voelen. De herkomst van opa, de herkomst van papa. Misschien ligt daar wel mijn antwoord. Misschien kan ik het dan een plekje geven. Vooraf de reis nam ik hem voor te leren kennen als persoon, als karakter. Zonder enige verwachtingen als dochter. Want dan werd ik weer het kleine meisje en werd teleurgesteld. Tijdens onze reis werd langzaam onze band voorzichtig hechter. Ik lachte om hem, hij om mij. We aten samen, we deden potje-potje-dans op Bangkok Airport. We gingen met ons tweeën naar de apentempel op Ubud. Het was behoorlijk spannend voor de familie. Maar we zijn er goed doorheen gekomen, al zei ik zelf. Het heeft zo moeten zijn. Hoe meer ik hem als persoon zag, hoe meer hij papa van mij werd. Mijn fiets was dit jaar weer eens voor de 6e keer gejat in Amsterdam. En in februari bracht hij mij een fiets vanuit Heerlen met het openbaar vervoer naar Amsterdam. In januari had ik een feestje in Heerlen met oude bekenden, maar hij zag vooraf dat ik best al geestelijk moe was door omstandigheden. En ik kreeg een appje om 12 uur, 's nachts. Pap hier, ik ga je ophalen. Mijn dansfeest is afgelopen. Ja, ja, dat zal wel. Ik moest er bijna van janken, zo mooi. Papa, de laatste 2 maanden tijdens je ziektebed hebben we veel contact gehad. Soms met enkele woorden, soms zinnen. Soms via onze blikken of aanrakingen. Dit was hartverscheurend, maar ook heel mooi. Maar ik zag je gevecht. Simpel ademen was topsport voor je. Ik zag je angst, je onrust en paniek in de ogen. Je wilde geen kaart ontvangen, geen muziek beluisteren. Je wilde de ontzettende vele ondersteunende berichten van social media niet horen. Je was alleen maar blij met een klein slokje water. Want meer mocht je niet, want dat was gevaarlijk. Je vond het fijn dat ik je handen en voeten masseerde, een nat koud doekje op je voorhoofd legde. En dat vond hij fijn. Zijn laatste woorden aan mij waren: Tammy, ik hou ook van jou.
Ik ben in je huis en ik geniet van je spulletjes. Ik leer je nog steeds meer kennen. Je was er niet bij, maar je was wel heel dichtbij. Je was er niet bij. Tijdens Vaderdag ging ik aan de slag en ben doorgegaan tot vroeg in de ochtend en de dag erna. Ik zorgde dat alles een mooi plekje had en dat je huis rust creëerde. Want man, wat was het een chaotische bende in je huis. Ik geniet van je tuin, de zon, de planten, de vogels. De kraai die 's ochtends vroeg vals kraait. Dat vond je mooi, dat liet je aan Indonesië denken. Wij de familie Hoekwater zijn zo dol op feestjes. De gangmakers. Eerst eten natuurlijk, hè. Dan zijn we rustig en genoeg energie om de hele avond te dansen en te socializen. We hielden de band, als er een live band was, dat hoopten we. Nauwlettend en een beetje ongeduldig in de gaten. En ja hoor, de eerste noot wordt gespeeld. En wie staat er op de dansvloer? De familie Hoekwater. Geen schaamte, maar plezier. Hoe mooi is het wanneer de potjo potjo gedanst wordt, wij allen op de dansvloer staan, van achterkleinkind tot opa, die nu 91 jaar is. Urenlang konden we dat volhouden en wachten wie de mist in ging en dan keihard lachen. Papa maakte zijn eigen dans ervan. Een krulletje hier, een twist daar, machtig mooi om te zien. Het was sowieso krachtig en prachtig om te zien hoe hij danste. Van rock'n'roll, salsa tot bachata. Hij genoot er intens van. Dat zag ik ook. Dat was zijn passie. 5, 6 keer in de week. Ongelooflijk. Dansen door het leven. Dank, lieve dansvrienden, dat hij heeft kunnen genieten. Dat hij een verhaal had met zijn eigen passie. Dat hij zichzelf heeft kunnen zijn. Ik wil tante Feli bedanken voor haar steun en toeverlaat naar papa toe. Vooraf en tijdens zijn ziektebed. U heeft jarenlang een oogje in het zeil gehouden. Dat had hij wel nodig. Hij als oudste van 8 kinderen miste blijkbaar een oudere zus. Waar hij op kon leunen. U was zijn grote zus in plaats van tante. Dank u wel dat u ook mij de laatste 2 maanden in de gaten hield. Of ik wel genoeg sliep, at, hoe het gegaan is tijdens paps bezoek. Hoe ik mij voelde en dat was fijn. Ik heb het niet hoeven opkroppen. En dan Toon. Mijn oom. Man van Grace. Jij contactpersoon was met de artsen en verplegers in het ziekenhuis. Alle bezoeken regelde. Bijna iedere dag een update gaf in de familie-app. Zodat ik mij kon focussen op mijn vader. En mijn eigen energie op dat moment. We hebben samen deze begrafenis samen aangepakt. Je hebt de powerpoints geregeld. De rouwkaart hebben we samen gemaakt. Contact met de begrafenisondernemer. Contact met de familie. Muziek enzovoorts. Je bent geen simpeltoon. Ik vind jou koningtoon. Je bent een kanjer. Ik wil de familie Hoekwater bedanken. Natuurlijk vinden zij dat vanzelfsprekend. Maar ik vind dat niet als enig kind. Ik keek verwonderlijk toe hoe we afgelopen week met ons allen deze dag hebben georganiseerd. Met uitroepteken. Met alle geduld en toewijding, creativiteit, met een traan en een lach, in stilte en met gesprekken, onvoorwaardelijk de liefde. Papa, ik ben niet meer het Indisch meisje, maar ik ben een Nederlands-Indische vrouw. Over vrouwen gesproken, maak ze gek daarboven of waar dan ook. Gij zult dansen, dansen jij tot in de eeuwigheid. Ik hou van jou, met heel mijn hart, zoveel van jou. Kus papa.
Als hij hier niet van genoten heeft, dan weet ik het ook niet meer. Maar zeer zeker ook van je mooie persoonlijke woorden. Dankjewel, Tamara. Beste mensen, wat is een mensenleven toch vaak wonderlijk. Soms zelfs onbegrijpelijk. Jaar in, jaar uit beweeg je tussen mensen, dieren en dingen. Sommige dagen schijnt de zon en je weet niet waarom. Je bent tevreden en ziet de mooie kanten van het leven. Je geniet van de natuur, van vakanties en de mooie dingen om je heen. Deze tijd van vreugde zou je eigenlijk voor altijd willen laten voortduren. Maar dan verandert opeens alles en wordt het donker om je heen. Er komt een droefheid over je die je niet kunt verklaren. Je denkt dat deze stemming niet meer zal wijken en dat het zo zal doorgaan. En weer weet je niet waarom. Waarom toch? Omdat wij mensen een stukje natuur zijn, met lentedagen en herfstdagen, met de warmte van de zomer en de kou van de winter. Wij volgen het ritme van de zee met zijn eb en vloed. Omdat het leven een voortdurende herhaling is van geboren worden, van leven en sterven. Als je dat begrijpt, dan kun je ondanks het nu grote verdriet vol moed en vertrouwen verder. Want dan weet je dat er na elke nacht, hoe donker ook, altijd weer een nieuwe morgen komt. Zo is ook het leven van Dolf een echt mensenleven geweest. Een leven met liefde, met geluk, met zorgen, verdriet, vriendschap en met toekomst. Maar ook een leven met ups en downs, met voor- en tegenspoed. Kortom, een puur mensenleven. En van dit leven, beste mensen, moeten wij nu afscheid nemen. Dit is de plaats waar wij voor het laatst samen zijn met Dolf. En als we hier straks weggaan, zullen we weggaan zonder hem. Nu beseffen wij dan ook pas goed wat de dood van ons eist en voor ons betekent. Het betekent iemand waarvan je houdt, die je dierbaar is, uit handen te moeten geven en voorgoed vaarwel te moeten zeggen. Maar nu de dood zo oneerlijk heeft toegeslagen, valt die erkenning zwaar. Wat blijft er nu anders over dan proberen met elkaar troost en steun te putten uit alle mooie herinneringen die Dolf ons heeft nagelaten. Voor de laatste maal is Dolf hier in ons midden. En wat ons dan blijft, is zijn naam. Zijn naam blijven wij noemen. Zijn gezicht zullen wij blijven zien. Zijn licht zal nooit en te nimmer voor ons doven. Dolf, jij leeft voort in ons doen en laten. Jij leeft voort in ons hart en onze gedachten. Jij blijft in onze herinnering zoals jij was, met jouw kracht en met jouw zwaktes. Jij blijft met ons meegaan, nu wij ons leven moeten verder gaan zonder jou. Maar jouw naam zal blijven klinken in onze herinnering. Jouw naam staat gegrift in onze harten. Een naam gekregen van mensen. Een naam om te herinneren en uit te spreken met eerbied en genegenheid. Dolf Hoekwater. Mogen dan ook alles wat goed en fijn is geweest bij u allen verder leven. Dan immers is de moeite waard geweest dat leven heeft geleefd, gewerkt, lief heeft gehad en dan nu gestorven is. Beste mensen, gedenken wij Dolf, maar zeker ook alle naaste familieleden, vrienden en bekenden die ons reeds eerder zijn voorgegaan in de stilte van de dood. Ieder op zijn of haar eigen manier een ogenblik in de stilte van zijn eigen hart.
Dolf, zoveel vragen blijven onbeantwoord. Zoveel vragen hadden we jou nog willen stellen. Zoveel goeds hadden we je nog gegund. Zoveel liefde hadden we je nog willen geven. Zoveel dingen hadden we nog samen willen doen. Nog een heel eind hadden we met je willen optrekken. Zoveel toekomst leek er nog te wachten. Nu we ineens jou los moesten laten. Nu ineens jij ons losliet. Nu jij niet meer verder kon. Nog zoveel blijft achter in ons hart. Leeg en bezeerd. Nu we verder moeten zonder jou. Geachte familieleden, dames en heren, we zijn hiermee aan het einde gekomen van de crematieplechtigheid van Dolf Hoekwater. Ik mag u allen namens de naaste familieleden heel hartelijk danken voor uw blijken van medeleven betoond na het overlijden van Dolf, maar zeer zeker ook voor hun aanwezigheid vandaag bij definitieve afscheid hier in het crematorium van Heerlen. Namens hen heel hartelijk dank. Dan wil ik graag Tamara en de naaste familieleden, en ik denk dat ik mag spreken namens u allen, jullie heel veel kracht en sterkte wensen met het verwerken van dit enorm grote verlies. En Tamara, ik weet, het zal verdomd moeilijk worden om dit verlies een plekje te geven. Ik wens je heel veel kracht en heel veel sterkte toe. Tamara en daarnaast familieleden hebben aangegeven vandaag als laatste afscheid te willen nemen van Dolf. Daarom wil ik aan de mensen vragen die achter in deze aula zitten, zo dadelijk op mijn teken, tijdens luisteren naar het laatste muziekstuk, als eerste naar voren te komen, een laatste groet te brengen aan Dolf. En daarna in alle rust en stilte deze aula te verlaten. Beste mensen, ik dank u voor uw aandacht. Maar nog meer voor uw komst naar hier. Om de naaste familieleden te steunen bij dit voor hen zo moeilijke moment. Ik dank u oprecht. En ik zou graag met de volgende woorden willen eindigen. Een bijzonder mens is niet meer. Hij zal volop voortleven in de harten van iedereen aan wie hij zijn liefde en betrokkenheid heeft gegeven. Dolf heeft de wereld een stukje rijker achtergelaten. Dolf Hoekwater. Rust zacht, rust in vrede. Iedereen staat even stil. Houdt zijn adem in voor een allerlaatste groet aan een Indisch kind. Slamatjala, slamatjala, slamatjala. Weer iemand van ons heen die nog onder de waringin heeft gelegen, op wie de tropenzon nog scheen, maar die daar is verdreven en naar Holland is gegaan voor een heel nieuw bestaan en een nieuw begin. Houdt zijn adem in voor een allerlaatste groet aan een Indisch kind. Slamatjala, slamatjala, vanaf vandaag is alles anders. Vanaf vandaag is er verschil. Dat is altijd als iemand je verlaat, die je nog jaren bij je hebben wil.
maar die in de hemel wordt verwacht. Nu het leven is volbracht en een nieuwe reis begint voor een Indisch kind. Indisch kind. Iedereen staat even stil en houdt zijn adem in voor een allerlaatste groet aan een Indisch kind. Slamatjalam, slamatjalam, slamatjalam. Iedereen staat even stil en houdt zijn adem in voor een allerlaatste groet aan een Indisch kind. Slamatjala, slamatjala, slamatjala. You ain't nothing but a hound dog, to cry all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Well, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, they said you was high class. Well, that was just a lie. Voor een allerlaatste groet aan een in.
heen, die nog onder de waringin heeft gelegen, op wie de tropenzon nog scheen, maar die daar is verdreven en naar Holland is gegaan voor een heel nieuw bestaan en een nieuw begin. Houdt zijn adem in voor een allerlaatste groet aan een Indisch kind. Slamatjalan, slamatjalan, vanaf vandaag is alles anders. Vanaf vandaag is er verschil. Dat is altijd als iemand je verlaat, die je nog jaren bij je hebben wil, maar die in de hemel wordt verwacht, nu het leven is volbracht en een nieuwe reis begint. Voor een Indisch kind, Indisch kind. Iedereen staat even stil en houdt zijn adem in voor een allerlaatste groet aan een Indisch kind. Slamatjalan. Slamatjalan, slamatjalan, Indisch kind. Iedereen staat even stil en houdt zijn adem in voor een allerlaatste groet aan een Indisch kind. Slamatjalan, slamatjalan.